Wij hebben zoveel leuke nieuwe dingen gekregen. En het is waterdecals algemeen. Want jullie weten dat ik hou van deze product. En nu ik combineer waterdecals met verschillende andere technieken. Met stamping, met 3D-evals, met color drops. Dus ik wil aan jullie vandaag één soort van waterdecals laten zien. Het is aerografie waterdecals. En volgende keer op vrijdag of woensdag gaan we door met nieuwe producten en wij gaan heel veel leuke, mooie dingen creëren. Op vrijdag staat in mijn planning met kristallen werken. 3D waterdecals met kristallen. Dus op vrijdag om 12 uur online. Wij gaan deze geweldige product testen. Maar vandaag aerografie. Jullie kennen ondertussen deze product. Aerografische waterdecals. Die heb ik heel veel keer gebruikt tijdens onze live-uitzending. En aan het begin het waren alleen wit en zwarte contouren. Maar ik heb gevonden mogelijkheid het in kleuren. En één workshop heb ik gegeven met deze techniek. Als het mogelijk is, wij zetten het op YouTube en jullie kunnen het altijd vinden. En deze waterdecals heb ik ook toen gebruikt, maar deze zijn nu hebben witte achtergrond. Dus nu helemaal makkelijk het gebruiken op zwarte achtergrond, op black, de черный contour, черная подложка. Ik moet nu op verschillende talen praten, want ik weet dat sommige dames kijken ook die praten Oekraïns, Russisch. En nu, het is helemaal makkelijk om te gebruiken deze aerografische waterdecals, want ze hebben geen witte achtergrond nodig. Het is geweldig. Daarom, ik ga vandaag proberen zoveel mogelijk designs maken en laten zien verschillende combinaties en mogelijkheden van deze product. Jullie zien dat eerst wij hadden grote formaat van waterdecal en het was ietsjes duurder en het was heel veel designs op één bladje. En nu doen we makkelijk. Wij hebben kleinere formaat gekozen en deze kleinere formaat is goedkoper geworden. Dus nu deze product kan iedereen testen en het wordt nog goedkoper. Vandaag ik laat jullie zien niet alleen maar designs van deze waterdecals, aerografische waterdecals, maar ook mogelijkheid hun combineren. Dus wij gaan kijken hoe kunnen wij makkelijk één of twee designs op de nagel combineren met andere producten, met andere kleuren en ook hoe kunnen wij snel en makkelijk verzieren. Dus beginnen. Eerste waterdecal die wil ik samen met jullie testen. Het is reptiel techniek. Aerographic waterdecal in 128. Een van vorige uitzendingen pickaback heb ik gemaakt soort van reptiel. Jullie hebben gezien dat het kost klein beetje tijd. Het is niet makkelijk. Nu gaan we het doen super snel en makkelijk. Ik heb voorbereid een nagel. Stel je voor dat het is nagel van jouw klant. Die heb je netjes opgevuld en het is klaar voor design. Ik denk, wat wil ik maken? Waar wil ik deze design maken? Waarschijnlijk ik wil stukje. Wij gaan zo design creëren, maar misschien met andere kleur. Misschien stukje van de nagel wil ik laken met zwart. En de rest wil ik maken met waterdecaal en met reptiel. Dus ik lak kleine deel van mijn nagel met black. Probeer natuurlijk recht te doen. Eerst met lange penseel misschien klein beetje grenzen bepalen en daarna meer sneller. Zo, heb ik zo gedaan. Dus in deze geval, ik kan daarna waarschijnlijk gebruiken ook
zwarte nagel voor andere nagel. Ik bedoel, we hebben vijf nagels en deze vier nagels, vijf nagels moeten of kleur of design hebben. Als we op één nagel deze design gebruiken, stel je voor dat het is onze design, ja, dan deze bijvoorbeeld, wij kunnen gewoon zwart maken, toch? En volgende, jij bepaalt zelf, wil je het met design of wil je stukje van design of wil je ook oranje bijvoorbeeld. Heb ik oranje of wil je iets met andere kleur of met zwart, dat is ook mogelijk. Oké, na 30 seconden onze nagel met zwart is klaar en jullie weten dat waterdecal wij plaatsen op rubberbase. Maar ik wil voor rubberbase nog eerst klein beetje verzieren. Bijvoorbeeld nemen wij flakes, glimmend dingetjes, altijd leuk op onze nagel. Dus wij kunnen het verzieren. Ik wil niet op zwart, alleen maar op oppervlakte waar straks komt reptiel design. Ik hou van flakes, want het is super makkelijke product, glim altijd en makkelijk om te brengen op de nagel. Alleen moet voorzichtig doen en niet op de volle nagel doen, alleen maar op oppervlakte waar wil ik het hebben. Want het is bijna onmogelijk om schoon te maken als het ergens geplakt is. Oké, wij hebben het. Daarna, ik wil een klein beetje voor reptiel effect andere kleuren voegen toe. En ik kan deze kleuren voegen toe met onze color drops. Ik heb hier color drops in onze geweldige bakjes. Dankzij deze bakjes vallen color drops niet. En ik kan gebruiken hun makkelijk. Open en begin een klein beetje op de nagel brengen. Houden zelfstofdepper erbij. Eerst op zelfstofdepper en daarna op de nagel. Klein beetje groen, misschien een beetje geel. En misschien een beetje bruin. Ik wil echt reptiel maken. Zo. Ook heb ik blending solution, het is transparante vloeistof. Ik kan daarna kleuren blenden. Zo ongeveer hebben wij onze toekomstige reptiel achtergrond gecreëerd. Daarna wacht een klein beetje dat het droog is. Het is luchtdrogende product. Color drops luchtdrogend. Jullie zien dat onder color drops onze flakes beginnen super mooi glimmen en het is leuk. En afzielen deze product met rubber base. En op deze manier waarvoor bereiden onze nagel voor aerografie waterdecal. In de lamp voor 20 seconden. Dat is genoeg om waterdecal te plaatsen. Waterdecal ligt nu in de bakje. Het is waterdecal bakje. Waar zit sponge met water. Ik heb het voorbereid. Dus het lag in de bakje. Van tevoren zoiets. Een paar seconden. En nu kan ik het schuiven naar boven. En plaatsen op onze nagel. Dankzij Rubberbase ik kan bewegen.
een recht waterdecaal aanbrengen. En restjes ik kan filen met file. Loodrecht. Dan bij nagelriemen, wij gebruiken altijd multibonder. Het multibonder zorgt voor goede hechting en ook verwijder of freight. Of verbodige waterdecaal en wij krijgen hem strak op de nagel. Ook als heb je ergens rimpel, je kan het makkelijk met de multibonder oplossen. Oké, volgende stap. Waterdecaal moet altijd liggen tussen twee laagjes rubber base. Deze regel kunnen jullie. Daarom ik heb Dune Rubber Base in assortiment genomen. Dat maakt geen super dikte op mijn nagel. Ik heb het gedaan in de lamp. En jullie zien dat mijn design is oranje-achtig geworden. Intussen, jullie weten een klein beetje mijn technieken, hoop ik. En jullie weten dat ik hou van liquid glas. Het is een product die creëert diepte in designs en kan veranderen kleur van onze design in verschillende tinten. Want het is bijna transparant glas, gel met gekleurde effect. Dus wij kunnen nu makkelijker kiezen welke kleur van onze reptiel willen wij hebben. Willen wij groen, nemen wij emerald green. Willen wij paars, nemen wij amethyst. Willen wij rode of bordeaux. Alles is mogelijk. Dus wij kiezen de leukste, de mooiste kleur die onze klant wil vandaag. Het was Terra Carniol. Oranje-achtig, terracotta-achtig en deze kunnen wij zelf kiezen. Welke gaan we doen? Sasha, hoi, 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 hoi. Welke zullen wij maken? Groen, oranje, bruin, alles is mogelijk. Trouwens, misschien kunnen we bruin proberen. Smoky to pass, het wordt helemaal reptielachtig. Misschien dat is niet zo vrolijk, maar toch, wij verwijderen deze witte effect op waterdecaal en krijgen subtiele bruine reptiel. Kijk. Ik hou meer van vrolijke kleuren, dus ik neem iets anders. Ik neem groen. Ik denk groen is gaaf. Echte groene reptiel hebben we gemaakt, dan zij liquid glas. Kijk eens. En die gaat nu in de lamp. Kleine laatste dingetje, die kunnen we gebruiken om ons design nog mooier te maken. Het is stikkoons. En ik denk ik neem deze stikkoon van Line and Dots. Van XL formaat. Ah, trouwens, wij konden natuurlijk ook een klein beetje voegen citrine toe en maken nog mooiere effect, nog felle misschien. Ja, die is nog leuker. Die wordt neongroen. Toch, ik hou van felle kleuren. Die is leuker. Kleuren van liquid glas kunnen makkelijk met elkaar gemengd worden. En wij krijgen dan nieuwe tinten. Die heb je nodig. Dus als je twijfelt welke kleuren moet je kopen van liquid glas. Want je hebt niet genoeg geld. Koop eerst basiskleuren. En jullie weten wat basiskleuren zijn. Het is geel,
rood en blauw. Met deze kleuren kan je ook kleuren combineren. Ik neem stikkoon, plaats het op de nagel, restjes eerst knippen, daarna filen, en aflakken mijn nagel met Easy Top gloss. Jullie zien hoe grote diepte hebben we gecreëerd met deze design. Vinden jullie het leuk? Als jullie vinden het leuk, ik wil graag jullie bewijs hebben. En het is makkelijk. Typen met vingers op de scherm. En ik krijg jullie hartjes en ik kan zien dat jullie het steeds leuk vinden. Dank jullie wel. Ik zie heel veel hartjes. En het is super, super, super leuk. Oké. Deze nagel is daar. Bijvoorbeeld. Groene nagel komt hier. En net als ik heb gezegd, wij kunnen ook zwarte nagel gebruiken voor design. Kijk hoe leuk is dat. Hoe leuke combi. Gaaf, hè? Oké, wij gaan door. Tweede waterdecal. Het is voor iemand die houdt van dat hoofd. Ik hou niet van deze designs, maar wij hadden zoveel vragen naar deze product. En ik zie dat het wordt goed verkocht, dus het is commercieel gekeken. Wij hebben het toch in assortiment genomen. Voorbereiden. Witte achtergrond, net als altijd. En op witte achtergrond kunnen wij ook color drops gebruiken. Voor witte achtergrond, je kan gebruiken jouw eigen product, mag niet uit welke. Het kan multigel white, het kan liquid gel snow white of jouw eigen product die wit genoeg is. In de lamp voor 30 seconden. En wij plakken een of andere dotskop. Ik probeer het zonder rubberbase super snel doen, want ik wil tijd een klein beetje besparen. Maar normaal moet je op de nagel van klant eerst rubberbase doen en daarna plaatsen waterdecal, want dan kan je schuiven waterdecal als jij het niet goed geplaatst. Nu het is alleen maar voor de tips, dus ik probeer het een klein beetje recht plakken. Ik heb een klein beetje ervaring, dus het is voor mij niet moeilijk. Oké, volgende moment. Ik wil een klein beetje een glimmende effect creëren. Een glimmende effect kan ik doen met flakes, maar voor flakes heb ik nodig kleefvlag. Dus ik creëer deze kleefvlag met multibonder. Multibonder kunnen jullie ook trouwens gebruiken als jullie vergeten deze glimmende effecten willen glittertjes, niet glittertjes, maar flakes willen jullie voegen toe, maar vergeten, kunnen nemen multibonder en daarna met zachte penseel klein beetje flakes voegen toe. Kijk, hoe leuk is dat. Ja, het begint mooi glimmen. Oké. Alles wat glimt, ik vind mooi. Dus ik kijk niet naar deze dotskop. Net als naar dotskop. Ik kijk het net als naar mooie poppetje. En daarna color drops. Wij kunnen nemen leuke, vrolijke kleuren van color drops. En klein beetje extra effect geven. Bijvoorbeeld een beetje paars. Dus wij gaan in dezelfde tinten die geeft onze
Doodskop. Kijk. En hebben nu al mooi achtergrond gemaakt. Maar ik voeg misschien nog een klein beetje blauw. Af en toe ergens blauw. Want ik zie dat blauw gaat toe. En op deze manier wij maken bruggetjes. Dus nu kan je gebruiken kleur op de nagel die heb je toegevoegd. Je kan altijd voegen een klein beetje andere kleur. En dankzij toevoegen een andere kleur kan je daarna gebruiken deze kleur van gel polish op volgende nagels. Klein beetje blending toe. Blending solution. Klaar. Wachten dat het wordt een klein beetje droog. En aflakken met rubber base. Afzielen onze flakes. Afzielen onze color drops. En afzielen onze waterdecal. Dus alles wordt in één laag afgezield. In de lamp. Dan weet je wat, we hebben deze goedkope 3D stikons en ik denk misschien het is leuk om te gebruiken om bij passende nagel te maken. Wij kunnen bijvoorbeeld bij deze jean gebruiken strikje. Waarom niet? Ik zei dat ik neem het net als poppetje. Dus wij kunnen mooie schattige strikje plakken erop. Tadaam! Kijk, wordt onze doodskop vrolijk. Hoe vinden jullie deze idee? Ik hoop jullie het leuk vinden. Dan bij gewone zwarte nagel kunnen wij bijvoorbeeld deze kruis gebruiken. En dan hebben wij ook bijpassende nagel, die bij deze doodskop kan je doen. Met deze 3D-stikon zo makkelijke nagels creëren, moet ik zeggen. Kan het super snel en makkelijk iets extra leuks maken. Kijk, heb je zo en zo nagel gedaan. Oké, blijf staan. Kijken naar deze. Dien. Wat kunnen we hier nog doen? Eerst kleeflaag verwijderen van rubber base. En kijken of kunnen wij hier ook iets leuks maken. Iets leuks plakken. Misschien een kroon. Deze kan, denk ik, ja. Ja, deze kan wel. Kijk nog naar deze kroontjes. Kleine kroon of grote kroon kan ook. Ja, ik denk hier kunnen wij gewoon kroon plakken. En daarna, nog als hebben wij tijd en zien, kunnen nog op deze kroon een steentje, een twee steentjes plakken. Zie je, alles is mogelijk. Dus gebruik kleuren. Kijk goed naar kleuren die heb je gebruikt met jouw klant. En kijk wat pas mooi erbij. Ja. Niet zo lang denken, gewoon van één keer gekeken. Vind je het leuk? Oké, okay, plakken dan. Zo. Oké, okay, dus het is onze tweede mogelijkheid, snel designs te creëren. Aflaken daarna met Easy Top Gloss. Ik denk met gloss, want ik wil dat het glimt mooi. Tuurlijk kan het ook met mat. Maar ik hou van deze glimmende effect van liquid color drops op de
Galaxy Flex. Dus ik ga van het met glas in de lamp. 30 seconden. Volgende. Het is gewone streepjes. Gewone streepjes met slank print. En die kunnen wij makkelijker plakken op de nagel. Ik denk dat jullie kunnen het zelf plakken, dames. Het wordt weinig tijd. Ik ga liever iets anders doen. Ik laat jullie alleen maar zien hoe kan het gecombineerd worden. Kijk, verschillende kleuren streepjes. Het kan bruin, groen, beige zijn. En jij kan bij passende kleur van Royal Glam Gel gebruiken. Bijvoorbeeld bij deze heb ik gebruikt Royal Gel Champagne. En ook misschien het is leuk deze trucje gebruiken. Dat stukje van de nagel lak gewoon met kleur die ga je gebruiken erbij. Wil je Bordeaux kleur erbij doen? Doe Bordeaux stukje van de nagel. Dus wij maken een bruggetje. Wil je zwart nagel erbij? Dan lak je zwart nagel. Dus op deze manier. Dus jouw volgende nagel wordt zwart. Kan je stukje van de nagel zwart laken. Deze een nagel kan je glimmen doen. En heb je al drie nagels gemaakt voor één set. Ja? Oké. Okay. Moet ik eerlijk zeggen dat wij gebruiken met Sasha deze advies of deze trucjes altijd. Dus tijdens onze cursussen of workshops, wij vertellen niet alleen maar designen, maar wij proberen jullie creativiteit vliegen en demonstreren heel veel mogelijkheden met tips en tricks welke designen passen erbij. En tijdens marathon, wij maken het ook. Dus designs die wij maken met Sasha, het is altijd niet alleen maar één design, het is altijd set. Dus wat past bij deze set, wat past bij deze set, wat past bij deze set. En laat het demonstreren meer mogelijkheden. Dus je kan maken bijvoorbeeld één nagel met design, maar met deze nagel kan je nog extra kleuren gebruiken en maken aparte setjes. Vergeet niet dat vanaf maandag wij gaan met onze kerstmarathon online. En het duurt 5 dagen, van maandag tot vrijdag. En ik wil jullie uitnodigen op zondag voor gratis uitzending. Dus iedere collega die heeft zichzelf ingeschreven voor marathon krijgt nog extra les. Dus 6e les in plaats van 5 op zondag. En iedereen die heeft nog niet betaald, kan op zondag gewoon gratis meekijken. Maar als jullie niet betalen tot maandag, dat jullie begrijpen dat jullie toestemming wordt verwijderd op maandag. Dus jullie krijgen op zondag een proefles. Op zondag om 8 uur 's avonds via Periscope. De enige wat hebben jullie nodig, het is schrijven. Voor mij bericht. Ik wil deze proefles volgen. En ik laat jullie weten wat moeten jullie doen. App je Periscope downloaden. En verder ik laat vertellen wat gaan jullie doen. Oké. En laatste tips die gaan we vandaag maken. Het is deze design. Met geometrische motieven. Ze zijn leuk. Het is super trendy design in de ja, in de nagelwereld. Ik denk dat het is makkelijk om te gebruiken streepjes erbij. Die zwarte streepjes die hebben wij. In zo'n holdertjes. Die holdertjes Alex verkoopt ook in onze webshop. www.cornelia.nl. Jullie kunnen heel veel leuke behorende producten. En ik neem nu streepje bij. Die past bij deze design. Ik heb gele design genomen. Dus ik denk ik ga streepje plakken. Ook zwart en klein beetje deze kant. Restjes plakken op de lamp.
Want ik ben druk bezig met voorbereiding voor marathon. Dus ik teken heel veel laatste dagen. Ik wil aan jullie heel veel leuke nieuwe technieken doen. Ten eerste, ik hou van stamping van de laatste tijd. Sascha houdt van waterdecals, ik houd van stamping. Dus wij kunnen leuke technieken combineren met elkaar. En het is simpele, snelle designs, maar goed gebruikelijk in de salon. Wij willen dat jullie klanten worden verwend met kerstdesign. Daarna, rubber base. Op deze manier afzielen wij onze streepje. En voorbereiden voor plakken waterdecal. Een paar seconden in de lamp. Het is trendy kleuren van deze seizoen. Jullie zien hier, jullie zien rood oranje en blauw groen. Het is super trendy kleuren. En ik neem onze waterdecal, schuif naar boven. En kijk waar kan ik het plaatsen. Nou, waarschijnlijk gewoon hier. Dan de rubber base, ik kan het bewegen. Als het niet recht is. Maar het is super recht geworden. Dus ik kan gewoon afzielen nog een keer met rubber base. En aflakken met mat. Op mijn handschoenen heb ik flakes. En je ziet dat deze flakes doet soms vervelend. Blijf zitten op de plaats waar jij het niet wil. Dus moet voorzichtig altijd met flakes en handschoenen. Ja, nu gaat het schoon. Eerst dunne laagje rubber base en daarna top mat of gloss. In deze geval ik wil mat topcoat gebruiken. Ik voorbereid matte topcoat. Ik heb verteld in een of laatste mijn post op Instagram. Welke regels moet je houden om leuke matte nagels te creëren. En dat klant blijft lang genieten van matte nagels. Matte topcoat is porieus. Dus sowieso eerst een klein beetje rubber base aanbrengen. Daarna, ik verwijder meestal kleefvlag van rubber base voor mat topcoat gebruiken. Kijk of geen stof zit op de nagel. Een klein beetje schudden, rubber base. En daarna aanbrennen op de nagel, egaliseren. Dus niet met streepjes gaan aanbrennen, maar dekkend. Laat een klein beetje lopen in alle kanten of omdraaien, omdraaitechniek. En goed afdrogen. Meestal het is dubbele tijd, 2 minuten heeft hij nodig om goed af te drogen. En niet direct olie smeren op de nagel. Als je direct olie smeert, dan kan het worden een klein beetje vies. En glanzen van olie. Dus ik adviseer wachten een klein beetje en daarna brennen olie. Of afkoelen nagels onder stromende water. Het past niet meer. Ik heb alleen zo. Zo zetten wij hem daar. Blijf staan. Ja, dat is mat geworden. En wat past erbij? Gele nagel kan wel. Zwarte nagel kan ook. Dus als we zo kijken, is ook mogelijk zwart, hele en gloss en mat gebruiken. Dat is ook een leuke combinatie voor onze geometrische design. Het was alles voor vandaag, die wil ik vertellen. Het was verhaal over onze nieuwe
Aerografie, waterdecals, die kan je bestellen via www.cornelia.nl. Vergeet niet dat vanaf maandag wij gaan online met onze kerstinspiratiemarathon. En jij kan proefles gratis volgen op zondag via Periscope om 8 uur 's avonds. Schrijf voor mijn bericht en jij krijgt instructies hoe kan je deze gratis proefles krijgen. Oké, ik wens jullie een fijne dag verder en zie jullie op vrijdag met volgende nieuwe product voor ons. Het is gave rhinestones waterdecals met echte kristallen. Wij gaan iets trendy, iets chic maken. Tot vrijdag allemaal en bedankt voor het kijken. Cornelia zorgt dat je nieuw uitleert. De beste tips krijg je keer op keer. We gaan 30 uur online, geen saaie nagels meer. Doe je met ons mee met de marathon? Na de training ben jij een pro. Met de marathon leer je mooi een nieuw art. Je klanten zullen blij zijn. Marathon, marathon, ja ja. Kom op, doe je met ons mee. We zorgen dat het schittert met glitters en zoveel meer. Nee, het is niet moeilijk.